Para nós estudiantes, não cutabay palavra, Holanda, sorry, é palavra mágico da BSN, Burger Service Number. Sim, tem em conta valioso aqui, sem um número valioso aqui, é impossível, por exemplo, para o estudante por abrir conta de banco. De agora em adelante, for de momento que o estudante pede financiamento para estudo, está receber seu BSN número. E nós estamos contentes com o otorgamento de BSN Award que toma lugar for prometer que o estudante viaja para a Holanda. Aue, junto com o ministro Dijkgraaf, nós vamos entregar para prometer BSN número aqui na universidade, na estudante que está de Holanda. A delegação está na Aruba, para 2 dias, promete na Binkinang, para kennismessing. Nós também trabalhamos no nível de MBO e também com a Universidade de Aruba. E me seguro com o qual o projeto de si está desenvolvendo para os estudantes, mas também com a participação de estudantes hoje em dia, nós também temos muito mais êxito. E aqui rato, nós vamos inaugurar, para os estudantes, meu colega Citre avisa, que nós vamos subir esse número, que é algo tão grande, passo e logro grande para cada estudante. Desde aqui, nós vamos dia aqui, dia exitoso. Dank na rector de Corsol, dank na universiteit en dank na tour qua HC possível. Bang HC dia exitoso. Voor mij is de tweede fase gaat de uitwisseling van ideeën, de uitwisseling van kennis, de uitwisseling van goede voorbeelden. En daarom was het voor mij heel belangrijk om hier te zijn met een kennismissie. Voor mij is het koningsrijksgevoel echt tot leven gekomen de afgelopen jaren. Het is een enorme meerwaarde om te weten dat we onderdeel van het Koninkrijk zijn. Dat we een gemeenschap zijn die we met elkaar kunnen verbinden. En dat gevoel, dat wil ik graag overdragen. En daarom dacht ik van ik neem al mijn vrienden mee. Dus de besturen van de mbo-scholen, de hogescholen, de universiteiten van de wetenschap, van de KNW, mbo. Want ik wil dat zij hetzelfde gaan ervaren als ik. En dat iedereen met alles wat ze doen steeds even nadenken, wacht even, hoe zit dat met het Koninkrijk? Wat kunnen we ook doen met het Caribisch deel van het Koninkrijk? Hoe kunnen we elkaar helpen? Want ik voel heel erg, en dat zien we helemaal als we een discussie hebben over ons gedeeld verleden, dat we eigenlijk allemaal een puzzelstukje in handen hebben. En de kunst is die 7 puzzelstukjes bij elkaar te brengen. En dan leggen we een hele mooie puzzel met een prachtig beeld. Wat denk ik ons allemaal verrijkt. En ik denk, het mooie is van minister van Onderwijs. Ik zeg van, onderwijs is de enige betrouwbare bron van optimisme, van vooruitgang. Want we kunnen alles beter doen. Als we jullie studenten mogelijkheden scheppen, dan maken we een soort shortcut naar de toekomst. Jullie kunnen dingen gaan doen die ons misschien nog niet zijn gelukt. En dat is denk ik het mooie om hier met elkaar aan te werken. Dus ik wil iedereen daar ook heel erg voor bedanken. Ik vind het een heel mooi moment. Maar wat altijd geldt van ja, grote woorden zijn één ding, concrete acties zijn een ander.